Intro, intro, het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Voilà zijn, we zijn er uiteindelijk geraakt. Welkom en een nieuwe vlog van hier, kijk. Voor te beginnen, mijn rek gaat alles beter, veel beter eigenlijk al. Wandelen is nog moeilijk, een trap doen, en ik heb er ook nog een beetje miserie mee. Sinds gisteren is de sluizen van de honden. Ja, dat is, kan er eigenlijk niet langer naar kijken of draaien van mijn zus. Enfin, hou. Kijk, dat zijn hier eigenlijk de stickers. Hou, dat waren dus de stickers voor in een daks. Nee, 2 zetten exemplaren en ook hier 2. Hopla. Ja, spit en zo, het zal ze niet voor in een dak zijn. Enfin, maar we hier een spelletje spelen en de PlayStation 2. Ja, of meer kan ik hier ook niet arrangeren. Ja. Kan ik hier nu niet in een verlaten gebouw gaan rondpeddelen. Want ja, als dat toen een onverwachts binnenkomt, dan moeten we weglopen. De vleugel voor de kat, hé. Hallo, maar ik heb even gasten. Tot ziens, hé. Hopla, gasten. Ja, maar hier start niet met de vlog. Wat je kan zien, ik hier een nieuwe game setup. Ik kan hier toch zelfs proberen te filmen. Die stok staat nu geïnstalleerd, dat zo heet mee volgt. We kennen dat systeem ondertussen al een klein beetje. Ja. Ik ga hier tonen hoe we een game setup in elkaar zet. Ik heb er mijn werk in gestoken, zullen. Dus we gaan beginnen hier met mijn stoel, kijk. Een zetel. En hier in de stoel zit Mino. Van hier staat hier ook een lekkere pullen van de melk te wachten. Daar de Bom TV. En hier de nieuwe TV. En ja, hier dat spel. Dat is wat speciaals, gasten. Dat is, kijk. Hopla, het zit daar rook in. Dat aan ontploffen. Nee, dat is zo'n heurspel met een kijk. En dan kan ik hier toen in een zetel zitten, hè. Kijk hier zo een beetje ultra radar heb. En hier staan toen mijn spelletjes. Boah, de kast weer toe. Ja, en nu ga ik dat statiefje onder de poot hier steken. Oh, dat het gewoon staat en dat ik tv kan filmen, kan het ook draaien, dat ik mezelf filmen. Moet allemaal zien. Hallo, wat installeren, hè? Hopla! Hela. En mijn zetel is geen bucht, kijk, we kunnen die installeren. Hopla. En dat beweegt, hè. Oh. Dat is eigenlijk een zetel voor de mensen, kijk ze, voor mij het kan uittaarten. Oh, hola. Ja, we vliegen er nu heel de lucht in, gasten. Dat is eigenlijk ook een relax. Maar ja, kijk, het zijn 2 knopen dan. Ik kan even verkeerd geduwd. We gaan weer zaten, hè. En right en al. Hopla. En nu, hè. De relax gaat de hangst kijken, hè. Hopla. Oh ja, van eens. Maar je niet kan passeren van het tafelpoot. Hup. Weer naar van voren. Moest juist zijn voor dat spel. Maar hier kan een beetje de relax demonstreren, hè. Dat je er wel kan passeren eerst. Hup, druk op de knop. En we zijn weg, hè. Hopla. Ja. Hé, maar vent, zo dan moet niet in een auto. Ja, de moderne auto's zijn nog eerst al mijn Fiesta Jetta nog niet staan, hè. Hup, maar kan je er niet zien, maar mijn benen in de lucht in aan het gaan, hè. We maken dat je niet tegensturen. Hopla. Wow, ja, ga je dat zeer gasten. Het is kapot. Ik lig hier nu. Met mijn peddels omhoog. Hup, oh. Er zat er al ver tussen. Man. Wat zeg ik? Maar ik heb hem hier weer aan het installeren. Maar te beginnen dan de PlayStation 2. Hè. Dan is hier nog zeer vragen ertussen, gasten. Oh, sta je al weer goed? Godverdomme. Oh, we gaan weer omhoog. Moet juist zien voor dat spel hier. Weet je, er staat hier ook een Square TV. Oh, her en onderweg een Bom TV, wat ik zeggen. Met een PlayStation 4 eronder. Ik zou je ook wel willen doen, maar ik ken het wel van de professionele gamers. Ze filmt toen aan het scherm, like van een screenshot. En ze filmt er ook aan samen en dan staat dan van boven een toekje en hoort ook aan klappen. Ik zou dat ook wel doen met mijn PlayStation 4. We kunnen het ook een spelletje spelen, een beetje dwaasheid doen. Maar ik weet niet hoe dat marcheert, dus als je er weet, zet dat hier een keer onder. Hè. En nu gaan we beginnen met de PlayStation 2. Weer zien. Hopla, het is erop te gasten. Nu kan je me eerst nog een beetje zien in de speling. Ik heb juist gezwaaid. Ja, ik heb de knop geduwd, er gebeurt niks. Ah, daar is hij, de sneeuw is er alweer. En nu hadden we hier op een knop, hopla. Zo er al moeten gaan zin pezen, kijk. Ja. Oh, we zitten nog weer bij de sneeuw. Ja, ik ga hier nog eerst moeten uitzoeken weer. Ah, hier zijn verzekerd. Ik zal hier laten top passeren. Aha, voilà zijn, we zijn er hier mee. Maar vindt dat. Hup. Ga hier kijken, kijk, dat kan het draaien naar mij weer. Hè. Koek. Oei, moet er over mijn zwaard dan. Het
Het is toch omdat die rommel nog marcheert. Het is alweer heel eindelijk geleend dat er zo al lage stof heb. Ah, hier zijn. Maar ja, ligt al lawaai hier aan. Maar hier kan ik veel hallo zetten, nee. Ha! Het ligt alles eens aan nu. Ik ga hier in een pot hier weer... Oh, hoe noemt dat eigenlijk? Pot, stok. Ik ga dat spellement hier weer draaien. Hopla. Dat je dat hier kan zien, we gaan toen een toertje in. Ik ga het even in pauze zetten, heel installeren en doen. En we gaan toen een toertje in, gasten. Voilà, dames en heren. Dat is hier de rally van Turkije met Petter Solberg. Hier een beetje stiller zetten ze. En Petter Solberg rijdt met een Subaru, gasten. Ja, dat weten we weer wel. Hopla. 3, 2, 1, haan. Pap. Wat een vlam dat een hier spuugt, zeg. Hopla, in Turkije, mijn mens. Hup, een handwring. Dat uit er stekken beter gaan met Pettertje. Hopla, die man staat gewoon op de baan, hè. Oh. Ja, nu zijn we goed op de baan, hè. Dat was wel heel proper gedaan, vond ik. Hopla. Oh. Charles had de vangrail, dat stond al voelen in de boom. Watersplash. Hopla. Wacht, ik voel het water tot in mijn huis. Ah nee, het is nog een 4D zeker. Ja, het lag nog steen op de baan, dus ik kost dat toch ook wel een keer opgerund. Oh. Botten. Ah, dat is jammer, hè, gasten. Dat was jammer, hè. Maar vind dat je smidse had niet? Ah, nu zijn. Hé, dat kapietje riekheden, hè. Oh, ik was allemaal mijn beeld. Wow. Een haarspellen weer. Beetje brutter zijn jaren, hè. Hopla. Oh, dat was een beetje te brutter. Over een bridge, man, over een brug moeten. Oeh, dat was te ver, hè. Ik weet dat hij een draai langer was, hè. Kijk. Domme, een rood blokje. Hup. Voilà, dat was in orde, vond ik. Zeg, kijk. Over jump. Hopla. 2 jumps achter elkaar. Oh. Ah, te ver van eerst. Kost mijn nachtlucht alweer kapot gereden. Dat is haar nog chance. Kijk, hier heb ik mijn fring geduwd. Hier zijn weer een haarspellen, hè. Ik weet niet wat dat was, wet stof of sneeuw. En Turkije zou hij sneeuw zien zeker. Oh. Weet je er gasten dat ik eigenlijk echt heiden vlogs maak en zo. Kijk, ik amuseer me daarin. Het is toch dat je dat lucht bekijkt. Dan ik zo één keer maar 0 views niet meer moet nemen en dan ik zo er ook mee stoppen. Hè. Maar ik doe dat echt heiden. Ik vind het echt plezant. Hopla. Maar ja, die man staat hier overal in baan, hè. Oh. Ja, ik ben een achterlucht kwijt, gasten. Hup, een handwring. Oela. What are you doing? Ja, aan tegen de boom hier. Oh, dat komt hier nou, hè. Hup. Oh, botten, ja, mijn auto kan. Ja. Ja, ik weet dat ik goed in baan was, maar... De start was goed, maar toen zijn we bij een brommel, hè. Hé, maar als je nog een vriend bent, kan je nog wereldrecords breken. Hey, finish! Maar dat ritje nou, ik het niet doen. Ik voel dat je... Nee, voor de afwisseling gaan we een ander toertje pakken, hè. Kijk, de wat ik hier voel naar gasten. Met een Ford Focus, François Duval. Dat is een Belg. We gaan van eerst keer met hem die niet en we gaan erin. En België niet, want dat bestaat niet in die ding hier. En wat Duitsland, nee, dat is niet ver, hè. En Duitsland. Kapie Bozenberg. Godverdomme, ja, die naam herken ik nog. Dat was een kapie. Kijk ze, ik heb er al veel gereden, maar ik weet het totaal niet meer hoe dat in elkaar zit. Oh, oei, ik ga maar een slokje vanillemelk drinken nog. Mijn stem al hier eventjes weg. Kan je dat niet zien, hè? Maar ik ben aan het genieten van een slokje vanillemelk. Weet je wat, gasten? Pak toch een pil vanillemelk en drink toch in. Ah, voilà, mijn auto staat al gereed. Kijk, wat je kan zien is nu mijn banenbanden, nee, ja. Hopla, race. Maar er niet te lang van klappen, nee. Duval stond er voor een kant voor eigenlijk achter de eerste KP en de rallies al, ja, te moeten opgeven. KP Bozenberg, maar jongens toch. En dat was al zo'n beetje in de familie en onder de maten.
Een wedstrijd, KP Bozenberg Green. En hier uit de ene keer naar links zien. Ziet? Hey, ken het dan nog een beetje? Ja, hey. Heb Bozenberg veel gereden, hè? Maar het is toch een beetje te lang alleen voor het heel nog te kennen. Hopla, tegen de muur. Zuidenbreed bijna, maar die nog tegen de muur. KP Bozenberg. En in het echt, ik ook nog eens gaan kijken naar die KP. Ah ja, maar ja, vroeger deed je dat de eerste keer, hè. Naar de rallies gaan. Maar ik heb dat al verteld, ja. De echte volgers hier zullen dat ondertussen wel wel weten. De echte gasten. Hopla, naar links. Ja, dat was rechts eerst. Ja, het verschil tussen links en rechts, daar rijdt nog een beetje miserie mee. En Duitsland staat ook gekend voor de Hinkelsteins. Dat zijn zo het militaire domein van die serieuze betonblokken die nefferste ding staan, nefferste banen, voor de tanks. Oh, is een legertanks heb de banen tonen eigenlijk, dat is toch wat oefenen en te doen. En ja vent, had er daar een rallyauto bij bokte, toen was het ook voor toe, hè. Een Hinkelstein. Wat vindt dat? Waar is dit zo? Hier zijn naar rechts. Oh, veel te laat echt vreemd. Man. Zo moet met mijn feest, dat is ineens heel veel de weppen. Ja, en een spelletje, maar wist je eraf vreest. Want die auto's zijn kwijt nu sterk, hè. Moet je daarmee tegen de muur in en ja, dan kan je voordringen. Oh, dat was nog een proper gedaan, juist zat ik wel tegen de muur, maar goed. Oh, maar vindt weer te winnen een vreemd, hè. Man. Arne. Nu gaan we niet te laten wringen, nee. Hopla. Hoe is dat hier nu weer, hè? Hopla, ja, heel rond, hè. Dat was dus ook niet de bedoeling, gasten. Very long straight. Stief lange rechte deuren zijn we toen in het Westflank. Oei. Laat maar even spel Arne. Maar hier heb ik een beetje wringen. Het was eigenlijk niet echt veel nodig, maar ik heb het afwringt. Safety first, hè, gasten. Oh. Daar zijn bruggen. Over bridge. Hopla, dat was gewoon gedaan, ook al zeg ik het zelf. Ja, moest het hier nu zeggen, ik zou het niet worden, want ja. Hopla, onder een brug, kijk hier, oh, met de neuzen tegen de muur. Bij een bloedneuzen. Ik hoorde dat finish. Oh. Valasse. En waar ik kijk naar de scherpste dit, ik heb 3:21 erin. En de allerscherpste dit dat ik hier ooit gereden heb was 3 minuten. Ja, alsjeblieft. Oei, kijk nu wat duwt. Hopla. Valasse. Oh, up. Ah, voilà, dat was hier de vlog. Ik ga er nu in elkaar steken. Ik weet eigenlijk niet hoe laat dat is. Ik kan niet kijken naar mijn telefoon, want die zit in de stokje. Ik weet niet of ik het vanavond nog online zwieren. Ja, dat eruit online komt, weet ik niet dat dat eigenlijk stief goed is. Het zal toen wel morgenavond zijn. He. En nog een slok vanillemelk drinken ze. En uiteraard, Minou was er nog niet veel ingekomen, ze mag ook een beetje. Hups. Was het goed, Minou? Ja, voilà. Hij is most in de mond, niet tip me. Man. Allee, salut gasten en bedankt voor het kijken. Ja, weet wat je moet doen? Liken, abonneren, delen met al je maten. Nog een keer bekijken. Nog een keer reageren, nog een keer liken. Ja, weet je wat je moet doen? Allee, salut en tot de volgende keer.